Al voor de 21ste keer organiseerde het Draailand College de try-out. Een voorstelling gemaakt door leerlingen van de middelbare school. En alle leerlingen hebben zich flink ingezet om hun act goed voor te bereiden. Leerlingen die schrijven zich van tevoren in en we gaan dan eerst wat afspraken met elkaar door om te kijken wat voor type act ze willen doen. En dan geven ze wat tips en proberen ze zoveel mogelijk te begeleiden, nagelang dat we daar ook de tijd en mogelijkheid in hebben. Maar leerlingen doen vooral heel veel ook zelf. En dat is natuurlijk ook de kracht een beetje van de try-out. Dat leerlingen eigenlijk laten zien welke talenten zij zelf hebben en wat zij hier kunnen laten zien. En wij geven ze daar een podium voor en dat vinden we belangrijk op school. En op dat podium waren verschillende acts te zien. Muziek, dans en ander spektakel passeerde de revue. En tussendoor kwam onder andere presentator Ruben Broeren het toneel op. Ik moet drum spelen, ik ben presentator, dus ik moet er een beetje belachelijk zien te maken eigenlijk hier. En al die teksten die jij zo op het podium vertelt, verzin je die ter plekke of hoe gaat dat? Ja, soms een beetje improvisatie, ligt er net aan hoe het verloopt, maar meestal heb je gewoon een vaste tekst die je moet uitspreken, dus als het goed is gaat het goed. In 2 dagen tijd werden er 4 shows opgevoerd. Maar toch is het niet meer zo makkelijk om het programma gevuld te krijgen. Nou, het wordt wel langzaam moeilijker. De leerlingen hebben heel veel andere dingen te doen, dus ze gaan op een gegeven moment toch keuzes maken. Nou ja, en dat kan soms ook betekenen dat ze iets anders gaan doen als met kunst en cultuur bezig zijn. Want dat is eigenlijk wat we vandaag laten zien. Nou proberen wij dat op school wel te stimuleren. Er komen ook steeds meer vakken die daar iets mee te maken hebben. Zo geef ik zelf een workshop eigenlijk aan de leerlingen over licht, geluid en decor. En dat moet uiteindelijk wel ertoe leiden dat ze zelf een stuk van dit programma kunnen gaan doen. Een van de onderdelen was de modeshow van de leerlingen van Henri Croquet. Het zijn allemaal papieren jurken. Het is ook een les die ze in september krijgen. En daar zijn ze elke dinsdag het 8e uur mee bezig. Dus we hebben er een half jaar aan gewerkt. Het is echt hapslikwerk. Het is allemaal heel snel werken. Ze zijn ook heel erg teer. Ze moeten echt heel voorzichtig behandeld worden. Maar ik doe dat al jaren binnen het Draailand. Dus elk jaar verwachten ze ook dat wij met die meiden hier optreden. Ja, het thema was een witte jurk van papier. En dan zwarte kleren. Je werkt in tweetallen of in grotere groepen. En dan maakte je samen een ontwerp. En dan kon je dan verzinnen wat je zelf wou.